alleen maar later. En zingen zo, dan komen we te laat. Maar nu, dat staat in de Vespa, zonder sloot. Kunnen we dan even gaan doen? Maar nu, dat staat in de Vespa, zonder sloot. Maar de telefoon en Bellando, en Nico en Jos, weer komen Galado. Bellando, en Nico en Jos, weer komen Galado. Dus de zaad, dan doet ze een kater. Yeah. Race toes, jij zitten op de baan. Nee, maar Loer, dat staat in de Vespa, zonder sloot. Kun dan even gaan doen, dat Loer, dat staat in de Vespa. Jongens, kom eens even de wijsong, doe die puur op de rommer. Bellando, en Jos, weer komen Galado. Bellando, en Nico en Jos, en we zingen de engel van Rimini. Bellando, en Nico en Jos, weer komen Galado. Bellando, en Nico en Jos, weer komen Galado. Ja, dames en heren, soms hebben ze er wel eens een kunstgoed die later. Als ze maar kunst, als ze maar keihard kunst. Is er een Vespa gejat, en jat ze maar goed en krijg dan terug, om naar je doen. En alles goed te volgen. Of de bel spelde op 06 11 09 06 09. En zie de hand met de kniptang. De rittig goed die is de beste Vespa open. En dan is er in het punt met die. En kom in. En Loer, dat staat in de Vespa, zonder sloot. Kun dat even gaan doen. En Loer, dat staat in de Vespa, zonder sloot. Maar die telefoon en Bellando, en Nico en Jos, weer komen Galado. Bellando, en Nico en Jos, weer komen Galado. Bellando, en Nico en Jos,